Eu quero sair. Ja, wala tayong beauty. May sair ko beauty. Mana siya blim pa niyo? Oi, laat ik liever ik het spannende diep van je binnenstes. Oh ja, oh ja. Yo, alles aan je spot uit die. Op je hot seat. Oh, ja, hij ziet. Yo, Karl. Laat ik liever ik het spannende diep van je binnenstes. Doe. Goedenavond meneer, mijn naam is William. Je alfabet is ready on the draw. Yes. Goedenavond. Yes. Was het een maandag special? Chips gedip, ribs gespit. Een beetje appetizer om je lust te blussen. En heb je een les voor dat? Kan je me kans geven om te denken, alsjeblieft? Ja. Ja. Meneer al besluit? Of wacht meneer voor de tijd? Meneer al kyk na ons, sta je nog steek? Of koop meneer nog tijd? Lees zaak dan wit. Kan een mens eens meer rustig eten in dit plekje? Kavas, Rotsi, alsjeblieft, mijn naam is Dolf Vrijdag, William Scott, zeg het even, alsjeblieft. Ik weet wat ik moet doen.